Welkom bij Pilemaas TV. De kermis in Venray is een traditierijke. De eerste kroegentocht die afgelopen maandag werd gehouden was meteen al een succes. Maar liefst 9 kroegen stonden op de lijst en deden mee. Voor vele kermisgangers was het een nieuwe uitdaging. Het succes van de tropische avond op kermismaandag was de afgelopen jaren toch altijd erg afhankelijk van het weer. Dus zijn we op zoek gegaan, samen met het kermispromotieteam waar ik dan in zit, om iets leuks te verzinnen voor de maandag. Het is natuurlijk niet nieuw, want in Kuik bijvoorbeeld hebben ze ook al zo'n kroegentocht. Daar doen heel veel mensen aan mee. Dat is ook klein begonnen. Volgens mij is dat al voor de 27e jaar. Nou, dit jaar gaan wij voor de eerste keer van start. Ik heb net even contact gehad met Bubbles. Die hadden ook kaarten verkocht. Ik denk dat er nu op 700-800 kaarten zitten. Ongeveer. Nou, dat hadden wij niet verwacht. De verkochte kaarten gingen tot verwondering van de organisatie lang niet allemaal naar de jeugd. Ik had gedacht dat er jeugd aan mee zou doen. Vooral jeugd. Maar gelukkig doen er ook veel, ik moet het nu opletten natuurlijk, maar de wat oudere jeugd zeg maar. En dat vind ik superleuk. Van jong tot oud moet het eigenlijk een leuk festijn zijn. Het kost €13 en dan krijg je in elke kroeg een consumptie, dus ter waarde van €18. Ja, en dat kunnen natuurlijk ook colaatjes zijn of wat dan ook. Dus ook jeugd zou eraan mee kunnen doen. Waarom doe je nou mee aan de kroegentocht? Omdat het gezellig is. Hoe weet je of het gezellig is? Want dit is de eerste keer pas dat die gehouden wordt. Ja, ik kom in Venray, de kroegen komen ook weer zo overal, hè? Hoeveel kroegen ga je nog vanavond af? 9. Je gaat ze allemaal doen dus? We gaan ze allemaal doen. We zitten op 4 en 5 te gaan. Waarom doe jij nou mee aan de kroegentocht? Waarom doen we mee aan de kroegentocht? Voor de gezelligheid. Voor de gezelligheid. Gewoon voor de sfeer. Gewoon omdat we zitten. De eerste keer we moeten alles proberen, hè? Dus, Ja, welke kroegen heb je nu al gehad? Bubbles, Hulsman, De Koets, Plein 14 en Pizzeria Star zijn we geweest. Dus je moet er nog een paar? Ja, we hebben nog meer zelf te gaan. Dus, En hoe gaat het ermee? ja, goed. We zijn wel wat gewend. Goed trainen is het halve werk, hè? Dus, Wat vind je van zo'n kroegentocht, van zo'n initiatief? Ik vind het een mooi initiatief. Want ja, je ziet nog wel dat iedereen gewoon rondloopt door het hele dorp. Dus ja, het is wel mooi. Schept het een band om met dezelfde t-shirts aan te lopen? Ja, dat is wel zoiets van, je kunt wel zien van waar iedereen eigenlijk is en waar hij geweest is. En ja, ik vind het wel lachen. Ja. Heb je al eens vaker meegedaan aan zo'n soort tocht? en met de carnaval dinsdag is altijd een kuik in kroegentocht. En dat is vaste prik altijd voor ons. En ja, als er iets in de regen wist wat te doen is qua bier, dan doen we altijd mee. Maar de kroegentocht heeft niet alleen met bier te maken. Fris drinken tijdens de rondgang door het centrum kan natuurlijk ook. Een leeftijdsgrens om mee te mogen doen is er niet. Nou, ondergrens en bovengrens eigenlijk gewoon niet. Ik bedoel, als je 14 bent en je gaat in elke kroeg een cola drinken, is dat ook prima. Dat kan natuurlijk ook. En als je een ouder bent en je bent met een grote groep en dat is natuurlijk hartstikke gezellig. Ja, dan ik denk dat dat superleuk is. Want ik heb al verschillende groepen voorbij zien komen van mensen die mijn vader hadden kunnen zijn. Nou, dat vind ik leuk. Daar hou ik van. Ik geniet hiervan. Vind ik leuk. Wat vind je van zo'n initiatief om zo'n kroegentocht te houden? Ja, hartstikke mooi. Dat vind ik echt geweldig. Vind ik een geweldig initiatief. Welke kroegen heb je al gehad? Achterop alles, behalve de uitmarkt. En de klok. Daar gaan we nou in. Hier moeten we nou in. Een geweldig initiatief. Hebt u al eens vaker zo'n kroegentocht gedaan? Nee, nog nooit. Nee. En hebt u al alle kroegen gehad nu of moet u er nog een paar? Nog 4 te gaan. Hoe lang bent u al bezig? Wij zijn om 4 uur, 4:30 begonnen. Dus gewoon rustig aan. U moest voor 9 uur thuis zijn? Nee, niks te moeten. Nee. Mag het zo laat maken als ik zelf wil. Ik vind het wel leuk. Ja, je komt in verschillende kroegen. Ja. Heb je al veel kroegen van binnen gezien vandaag? Nog niet, alleen van buiten eigenlijk. Maar nee, we zijn nu in 3 kroegen geweest. Dus we zijn wat later begonnen. Hoe laat ben je begonnen? 5:15. En tot hoe lang moet je nog? Tot 11 uur. En dan nog tot 4 uur door. Het kroegentocht-initiatief lijkt dus goed te bevallen. Dat is ook te merken bij uitgaansgelegenheid Bubbles, een van de deelnemende kroegen. Nou, Horeca Venray heeft ervoor gezorgd dat wij met z'n allen de koppen bij elkaar hebben gestoken. En de 9 deelnemende kroegen die hebben dit samen georganiseerd. En ook hier is men erg tevreden over het verloop en de belangstelling voor de kroegentocht tot nu toe. Ja, goed. We hebben nu de eerste 500 kaarten verkocht. We zijn om 4 uur begonnen.
bij ons en bij de koets kon je het kaartje kopen. En er zijn er veel die daar ook gebruik van hebben gemaakt. Dus goed begin is het al voor werk. Kun je een leeftijdscategorie aangeven die het meeste meedoen? Categorie gemiddeld is, ik denk toch wel ruim laat in de 20. Begon wat jonger, maar de ouderen haken zeker niet af. Dus ik denk dat het tussen de 20 en de 50 zijn voornamelijk de deelnemers. Nu het begin is gemaakt, wordt er al voorzichtig nagedacht over volgende edities. Het programma van een kroegentocht hangt namelijk nauw samen met het aantal deelnemers. Kijk, nu wisten de ondernemers natuurlijk nog niet hoeveel mensen er mee zouden doen. Stel dat er 100 man meelopen, ja, dan ga je geen dure artiesten neerzetten. Maar stel dat er, zeg maar eens even wat, 10.000 man meelopen, dan heeft het ook de moeite, dan is het ook de moeite voor een ondernemer om daar eens een keer een leuk artiest neer te zetten. En als dat maar zo groeit, dan denk ik dat die kroegentocht iets heel leuks kan worden. Dan loop je van kroeg naar kroeg en in elke kroeg staat dan wel een leuke band of een leuke artiest of een leuke DJ. En dan denk ik dat het een leuk succes wordt. Maar nogmaals, voor het eerste jaar denk ik dat we het leuk aangepakt hebben. Leuke scheurkaarten, leuke t-shirtjes, leuke posters. Ja, alles is eigenlijk af en dat hebben we goed voor elkaar. Is er een nieuwe traditie geboren hiermee? Ik hoop het wel. Ik hoop dat dit nog een paar jaar volhoudt en dat het heel erg gaat groeien. Zodat we over een paar jaar kunnen zeggen, nou op maandag moet je in Venray zijn bij de kroegentocht, want dat leeft. Bedankt voor het kijken naar Pelemaas TV. Graag tot donderdag bij een speciale aflevering van Venray in Bedrijf op locatie en dinsdag bij Pelemaas TV.